Zo, ik wens iedereen wat zich verdeelt aan je loten veilig hier. Oder wanneer u om radio hoort je dat, dat u door wordt je lotenheid veilig, ook de vrede van God. We willen weer aan onze boodschap gaan, we hebben beden. Vader, du bist de wondervolle God. We danken die God, we kunnen dus bij top komen, we staan niet gingen. En we durven niet voor een koude act voor top zijn, en voor het onmogelijk is, we veel dollar, we kunnen zo zeer schijn dat ha. Dankzij God voor ons zo zijn. Ik dank die Vader van jou dat we kunnen dus bij hier als broeder, als zuster top komen. En Vader ons verlangt dat we worden meer van die woord erkennen. Dat ons dat woord pakken. God, ik bid dat ons die woord even omenderen, hoe we zullen geändert worden. Maar bijzonder bid ik God dat die woord ons wordt opvallen. En dat de leven te die woord wordt ons werkelijk regeren. En dat we worden zo'n leid zijn, wat de woorden zich controleren laten van die woord. God, ik bid van jou voor jou. Wat deze boodschap zes voor hier doen, als hier in de kerk. En weer thuis op radio. Of op je voort. God, ik bid dat u een bijzondere zijn moest op eind geven. En dat zij ook, dat ieder einer wordt werkelijk de koen van deze boodschap kan aannemen en leven hem uit. En Jezus in naam. Amen. Jo, zij welkom nog eenmaal weer gekomen is. Ik had in de laatste week manchmal nog andere boodschappen gehoord. En dan manchmal dan heeft het zo, dan pakt in door wat. En dan heeft het van dort dan een dezelfde boodschap. Ik hier dus gedanken. En zo ik deel je dem gedanken met wat ik hier in deze boodschap. En mij grijpt dat een beetje. Maar ik geloof, we zijn alle bekend met dat. En ik geloof dus de meeste van ons, van waar immer we komen, we zijn best bekend dat kinderen, die worden geimpft. Ik weet niet als dat wat veranderd is. Sogar manche Tiere, manche Vieh, wordt geimpft tegen gewisse krankheid. Ik weet niet, zijn we bekend? Wat is dat wat onze kinderen wat geeft? We hebben waarschijnlijk ook al een impfung gekregen als we zijn jong geweest. En we laten ons bloos spreken en dan aan we kunnen van en hebben never weer gedacht, wat is er werkelijk wat door ingeveld wordt? Wat, wanneer onze kinderen laten impfen, wat wordt er actually ingespritst? Wat is dat? En ik weet niet of we daar hebben gedacht, maar de ganz meeste impfung, wanneer die impfverlaat tegen de mouselen, wat ze die ingespritsen doen en zo'n geval is dat zijn mouselen. Dat krijgt dus wat het is. En zo, dat hadden die dokters uitgefigurd, dat ze worden dem Charpa een ganz kleine pasje geven van de mouselen. Because als Charpa is zo je buurt, zo schwindet in de krankheid en zich vingert, dan schaft hij doorheen, alles wat hij kan. Wo je weinig je mouselen schaffen, dan over al deze andere krankheden van wat je impft wordt, some van ons laat ons impfen, vielleicht jeng de vertild zijn, of anders krank zijn. Maar wat het is, wanneer de mouselen of irgendeine flu ons Charpa te holen krijgt, die komt zo hastig aan, dat ons Charpa komt niet rijden door je te feiten en dan verspeelt hij door aan en dan worden we krank. En zo de impfung, wat ze de kinderen geven doen, is dat die mouselen, die komen neer en zo'n kleine moot, dat de Charpa kan dat voets gewinnen. En dan buurt de Charpa zich wat op, ten jeng mouselen feiten. En dan laat hem leven, wanneer de mouselen rum zijn, dan is de Charpa rijden weer. Dat is wat een impfung deed. Nou, je wondert vielleicht, nou, hier worden we van de stadreden hier in onze boodschap. Mir is dat op mijn hart, mir is dat wichtig geworden, wanneer je aan denken deed, wat kunnen du en ik, en ik reed van jou wat onze boodschap zijn, onder wie als Eltern. En ik nam het thema dessen was, de Eltern Einfluss op ihre kinderen. Dus gedanken van de impfung neem ik uit de boodschap wat ik hoorde deed. Jeder kind is geboren met
En afschuldsjaren, die kinderen, die zijn een lange ding. Bloos dat wat die, van natuur zijn. Wie als ouderen merken van onze kinderen een lange ding dat wat die worden. Jeder kind, zo sturen ik ook. Als we klein zijn en als we groter worden, we hebben die fleischliche natuur in ons. Deze fleischliche natuur, die is fleischlich. En zo, die schafft jeden die gerechtigheid, die schafft jeden de goede dingen. Dat heb je alle gemaakt. Wie van ons, je alle wat jonge kinderen hebben. Je weet graag van wat ik rede. Dat durven de kinderen gewoon leren dat ze jeden on zijn. Dat moet van stund aan je leert. Wat passiert is, en dit is wat de gedanke is, dat manchmal door de ouderen ihre kinderen jeden dat christentum impfen. En wat ik meen met dat te zeggen is, dat we geven zo'n kleine pasje van het christentum, op zo'n dolje wat dat was, dat het kind dat christ in jeden stond, jeden christentum. En dat kinderen, wat een christelijke heimen op was, hebben we gezien, die zijn dolle jeden christentum gezonnen als mensen wat er niet van horen. Nou, ik sta hier van jou niet zinnen als ik zei dat jullie kinderen, onze kinderen zijn zo. Maar dat is wat we manchmal zijn. En zo, wat immer dat, hoeveel weet, of hoe zei je dat hier, non-posten deed, we laten dat erbij. Wat mij aangaat van jou, we hadden eerst al in die andere inleiding, wat we horen, hadden we die zeiden, hij wil ons, we zullen ons maar wat verstellen. Zo van jou wel, we bladeren nu, Marcus, het 10e kapitel. Zij bekende geschichte. Ik wil ons dit maar voorlezen. Als ik naar de school ging, en dat is niet wat ik al mij heb gezegd, maar ons leraar zei immer zu ons, lees nach dat wat tussen de lijnen is. En ik wist maar niet graag, wat meint je daarmee? Wat tussen de lijnen, dat is je einfach niet. Maar du is een schoof. Want we ons dat maar laten doen, du is een schoof. Wie worden van de overwesset van dat van tussen de lijnen nemen. En wat ik meen met dat te zeggen is, dat willen we ons dat maar lezen. Im 13. Vers, Markus, het 10. Kapitel, da sagt es, dann brachten sie Kinder zu ihm, damit sie anrühre. Die Jünger aber fuhren die an, die sie brachten. Als es Jesus sah, wurde unwillig und sagte zu ihnen, lasst die Kinder zu mir kommen und verwehrt es ihnen nicht, denn solchen gehört das Reich Gottes. Wahrlich, ich sage euch, wer das Reich Gottes nicht wie ein Kind annimmt, der wird nicht hineinkommen. Und nahm sie, das sind die Kinder, in den Arm, legte die Hände auf sie und segnete sie. So wat ik zei, wie wil ik hier wat tussen de lijnen nemen, dat is ook een pot van deze Geschichte. En dat is de ouderen wat de Kinder brachten. Wie weten dat dit weer, dat zegt het, und dann brachten sie Kinder zu ihm. Wherever dat weer, ik neem van jou aan dat weer de mamas, vielleicht de mama, de papa, top, die brachten de Kinder naar Jezus. En dat weer deze grote mensen, wem de Jünger aangingen en zeiden, doet het niet, de meester is mij. Als Jezus dat antwoordt, dan zegt hij wordt sogar afwellig. Dat weer te zijn, dat nu hadden ze op eerste steen getroffen, niet dat Jezus zich verzindigt, maar dit weer am toegraf. Dat ze zo moeten verhaal, dat ze niet willen laten de kinderen aankomen. En zo Jezus zegt, laat de kinderen meekomen. En dan moet je de voetsdag een beetje leren. We worden van ons door niet zeggen, nee, ik wens we kunnen, maar hij zegt, wer niet dat himmelreich, dat meint God wat aannemen, Jezus wat aannemen, zoals een kind. Dat komt er heb ik niet. Dat is de grote leer en aanspan. Maar we worden dat pot van de leer van de best uitloot. We willen van de naar deze oudere checken, oké? Zoals ik zei, we weten dat de kinderen worden van grote mensen doorgebracht. En dit is hoe ik wil leggen, want wie van de als ouderen moeten met onze kinderen top moet hier aankomen. Wat hebben we voor een invloed tot onze kinderen? Ik weet dat deze geschichte, we kijken daar naar de kinderen. De kinderen worden gebracht, Jezus neemt in zijn armen, hij legt zijn hand op, hij zegt die. Waar aan dit ganze beeld blijft sturen de mom en dad?
Wie weten dat niet graag? Dat is ook niet dat dat zo wichtig is, maar we willen van jou checken, hoe zijn u en ik in dit beeld? Hoe zijn u en ik en die man wie onze kinderen naar de kerk brengen? Alle van ons hebben waarschijnlijk van jou, bij de ene kinderen van thuis gegaan zijn, maar anders hebben we kinderen hergebracht. En onze kinderen zijn krijgen nu irgendwo in de zinderschool en wie had het vertrouwen dat die leren daar irgendwat zeggen wat fijn is en daar hebben we die hergebracht. Some van jullie worden vielleicht gleich thuis te blijven, in bad te blijven. Dat weet je zo makkelijk van jou 's morgens, want we kunnen in een bad blijven, dan hadden we dus nog even gehad. Nou, met jullie valt bij, wie moeten uit een bad uit, dat is jeng aan de natuur, dat ik wil dat is een gouden steden en ik wil mijn kinderen doorheen brengen. Zo die kinderen zijn nu krijg weer wie zetten zijn die door en de hier en de gouden geschichte van Jezus. Er zijn twee verschillende ouderen wat we van jou ons willen bechecken. De eerste zijn deze. En dan gaan u en ik ons van jou en deze stelling instellen. Wonen van deze twee ouderen best u. De eerste soort. Dat is door waar de voor en de mam, die zijn opgekomen. En hij een kind naar Jezus gebracht. Krijg ze zo lezen reden. De kinderen, die hadden een beetje een indruk van Jezus gehad. En die weten dat dat is een fijne man. En als die wat doorkomen, die kennen Jezus. En because mom en dad hebben waarschijnlijk van Jezus verteld. En zo die kinderen, die langen al uit. Die willen bij Jezus zijn. Er zijn al zoveel andere kinderen om. So die langen uit naar Jezus. Die willen aan Jezus zijn. En mom en dad, een paar, die hebben geen trouble. Ja, go bless. Go ook doorheen. Waar de eeuwige kinderen zijn. Hoba. Wie maak je hier something van deze ouderen? Dat is dat zij blijven in angst afstaan. En kan het kwestie dicht bij Jezus te komen. Zij kennen Jezus. Zij weten graag wie het is. Maar ze zijn blij. Zij staan in angst af. En zij maken zich dat zeggen. Dat Jezus wordt in het hemel graag in de ogen kijken. Zo door wij in kijken ze het hemel graag naar Jezus. Ze willen niet hebben dat Jezus in wordt in de ogen kijken. Ze zijn dat blij, dat in werkelijkheid, ze voelen zich een beetje verplicht. Ze voelen zich zo, wanneer het niet eer kroons is. Deze ouderen, zij zeker zich schwinnen oorzaak, dat zij kunnen hier een beetje waarschuwen. Dat kind zullen blijven, dat kinderen zullen door zijn. En zij valt dat schwin bij, oh joh, ik moet hier, heb nog wat schaffen gaan. Ik moest hier, heb nog mijn huis verrechten gaan. Oh, ik moest nog mijn arbeid kunnen doen en een smeed. Ik moet nog een beetje omstuur voor. Ik ga nog wat, ik zie draak. En bald gaan ze op een gouden uitreden, zich uit dit krans uitbrengen en zijn waar het door en te tussen is. Bij het trek een ereveld van enige danken. De kinderen, die hebben een gouden tijd met Jezus. Nu de andere zijde, de andere ouderen, dat zijn de tweede soort. Dat zoek waar de voor en de mam, die zijn erbij en die brengen de kinderen naar Jezus. Krijg ze de andere, de kinderen die rekenen ooms uit naar Jezus. Zij kennen Jezus, zij weten wie hij is. Mom en dad hebben veel verteld van deze Jezus, zij hebben een geschichte verteld en zij zijn bekend. Als deze ouderen dichtbij komen, die kinderen langer uit naar Jezus, dan checken zij naar Jezus. Zij checken wat Jezus nog eenmaal aan hem gecheckt. En werkelijk genoeg, zij zijn en Jezus checkt, krijgt naar in. Je weet wat het schoffen is. Du zet stort en dort zet Jana en je zet dus, hij moet je toch voor de tijd, maar iemand dan wordt en de check krijgt naar die. En du hast nu krijgt naar je check, dan ga je een ogen bejegend. Weet je wat? Je wordt aan deze zijde zetten, want je wordt naar deze zijde checken, je wordt aan dat hij checkt naar je. Dan moet je voets ophieren met naar mij harsje, dan moet je wonderen, dan weet je waarom hij naar mij checkt. Dat is wat passiert, want aan zijn ogen zich bejegend dan. Want ik naar mijn vrouw check en ik zeg, ze check krijgt naar mij, dat geeft mijn vrijheid. Dat klaar ik. Of wanneer ik naar zijn kinderen check en de check krijgt naar mij, en de ogen, die durven niet plaats te zien, dat klaar ik. Because dat is een gemeenschap. Dat is een verständnis. Hebben we op je gemerkt dat onze kinderen, wanneer die niet ganz goed zich veilig zijn, een beetje verpleegd, dan willen die ook naar ons checken.
Oder wie manchmal, wir uns einfach nur sehr Schlagfeile über was wir getan haben, dann gleich wie gleich nur Mensch kriegt die Chicke, wie wennst du, wenn der uns gleich sagt. Aber diese Lied, diese zweite Eltern, wo ich gekommen, die Chicken und Jesus, sie kennen dem, sie haben am Gerät, am Gebet, und nu zijn sie, und hij chick krak en Augen, en onze Augen, die bejenen sich, und durch ein Verständnis. Wir können uns verstehen, ich weiß, was er meint, und er weiß, was ich meine. Wir kennen uns gut, wir gleichen uns unterschiedlich. Deze tweede zet Eltern, die zijn wo het kind aan Jezus zijn schoot is, op zijn arms. En deze Eltern, die zaten zich door zo dicht bij ze afstellen, dat ze niet im Stich zijn. En ze zaten zich door, du kriegst es Maria, dan lukken ze 10. Kapitel, Vers 39. Und sie hatte eine Schwester, wie Martha ihre Schwester sagt, die hieß Maria. Die setzte sich zu Jesu Füßen und hörte seine Rede zu. So dann de tweede paar Eltern, die zaten door in de Kirche. Wo deed Jezus dit? Wat zegt Jezus te mijn dingen? Wo handelt hij deze dingen? En wie zetten door en wie leren en wie laten ons op beïndrukken? Wo checkt hij de dingen in de ogen in? Wo redt hij naar mijn dingen of naar de kleine dingen? Wo checken de dingen terug naar aan? Wat doen de dingen? En dan, als dit dus alle voorbij is, dan gaan deze ouderen naar huis en dan doen ze thuis verzekerd krak zo te doen als ze door zouden Jezus zijn. Ze gaan indruk gekregen. Dit is zoals Jezus naar mijn kind van de overheid. Dit is zoals Jezus mijn kind te mijn kind reed. Of zoals hij dat op een schoot hield. Of zoals hij dat handelde. Als dat kind zo en zo deed, dan deed Jezus zo. En deze ouderen die gaan naar huis en dan doen ze krak ze tot verzekerd. Dat eerste set van ouderen. Dat zijn die ouderen. Die gaan naar de kerk. Die brengen de kinderen naar de christelijke school. Maar dat kind, dat maakt dat beeld, dat mom en dad gleich niet dichtbij te zijn, wanneer wie ik met Jezus top zie. Die zijn busy. Die hebben andere dingen. Dat kind, onze kinderen, wanneer we van deze ouderen zijn, die kinderen krijgen de indruk wat Martha werd. Dat zij weer te druk. Zij hadden tijd om bij Jezus in een feit te zetten. Look eens het 10e kapitel. Zij schoof ram en zij weer druk. Werd Maria de zout. Van de dag was zoveel kinderen en christelijke heimen op. En de kinderen hebben werkelijk de indruk dat papa en mama die zijn te druk. Te werkelijk hier komen ook bij Jezus zetten. Die zijn vielleicht niet druk aan dem dat die bij de arbeid zijn. Die zijn vielleicht door, maar even wanneer die in huis komen, die hebben dat te druk. Dat moet iemand eind. Dat is niet tijd. Mom en dad, die gleichen niet door te zijn waar Jezus is. Die gleichen aan de andere krans. Dat is gewoon bij zijn krans. Maar die gleichen dus niet graag door te zijn waar Jezus is. Veel kinderen wat een christelijke heim opwassen. Die hebben van einer die wordt vrouw. Geloofst u dat die dad of die mom Jezus gleichen deed? En ik vraag van de die, wanneer die kind morgen bij de school moet gevraagd worden, gleich die dad of die mom, gleich de Jezus. Wat leefst u die kind zijn? Weet je, de kinderen hebben een ziemlich klare indruk, waar du en ik staan met die zaken. Wat moeten we doen wanneer we zeggen, nou, ik weet niet als Jezus, als papa, als mama, als de Jezus gleicht. Dan wordt de schoolleraar zo vrouw, of de schoolleraar vrouw, nou, wo we in 16 stad zijn die ouderen niet christelijk? Oh ja, mijn ouderen zijn christen. Die voeren naar de kerk en wie leven ook ongeveer een gescheiden leven. Maar als de Jezus gleicht, dan dat weet ik niet, want de rede komt van hem. Gleiche die kinderen, ihre mom en dad, Jezus. Hadden jonge kinderen dat ook klaar? Gleiche jonge kinderen, ihre mom en dad, God zijn woord. Wo steht het met die zaak? Is Jezus
deine Kinder, ihre Eltern, ihr Freund. Die Kinder zaten hier ab Jesus in de schoot. En die fangen rond te kijken. En ze wilden, nou weet wo mama, weet wo dad is. Oh, valt een bij, jo, dat is er heb. Nu stuur je voor. Dat is waarschuwing. Kinder kan opwassen met de vrouw. Wo komt dat mama en dad niet ook dollargleiche met God bekend te worden? Waarom? Weet wat ook je? Dit is wo we komen, wo we onze kinderen, zoals het zegt in Matthäus het 18e kapitel, dat kinderen die worden ingeooid. Dat is het woord wat het gebruikt wordt. Op Engels dan gebruikt het een ander woord, dan wordt het afgestaat. Moet dat op Duits, wil ik zeggen. In de Duitse spreuk dan gebruikt het woord Matthäus 18 vers 6. Wer aber ärgert dieser geringsten einen, die an mich glauben, dem wäre es besser, an seinem Hals, einen Mühlstein an seinen Hals gehängt und ersäuft würde in Meer, da es am tiefsten ist. Wer waren unsere Kinder nicht an dit confuse, an dem sie sagen, wie was ab in den Schlüssel heim, aber sie haben nicht klar, dass Mom und Dad wirklich Gott gleichen. Ich sage, unsere Zeit ist am, wer will Lothar wieder. Gott segne euch.